Dus stel jezelf even voor, wie ben je, welke partij, welke gemeente? Wat hebben jullie de afgelopen 4 jaar gedaan? En wat gaan jullie de komende 4 jaar doen? Ja, super, dankjewel. Hey, goedemorgen, mijn naam is Pepijn Kouwman. Ik ben 22 jaar, geboren en getogen in Kerkrade. En ik ben lijsttrekker van het CDA in Kerkrade. Super gaaf om te mogen doen. We hebben echt een heel erg sterk team, van jong tot oud. Ervaren en onervaren. En ik denk dat dat echt de kracht van Kerkrade is. En we doen het echt samen. Even misschien nog leuk, waarom CDA? Nou ja, het CDA staat voor mij echt voor het omzien naar elkaar. We doen het samen. En ik kreeg bijvoorbeeld ook laatst een berichtje van iemand. Goh, hey, die C in dat CDA, dat staat me dan toch echt tegen. Maar dat is iets wat mij juist aanspreekt. Hè? Die C staat nooit alleen. Het is de C en de D, de christendemocratie. En dat is een stroming. En daar sta ik helemaal achter. Dat we meer naar elkaar moeten omzien. En het rentmeesterschap. Hè? We hebben de wereld in bruikleen. En we moeten de wereld net een stukje beter achterlaten dan dat we hem kregen. Nou, en super tof dat ik hier mag zitten. En wat hebben we dan de afgelopen 4 jaar in onze fractie gedaan? Nou, we hebben een pleidooi gehouden tegen de verhoging van onze OZB. In onze gemeente hebben ze helaas de OZB moeten verhogen. Maar als het aan ons had gelegen, was dat echt het laatste redmiddel. En hadden we eerst naar onze eigen gemeentelijke uitgaven moeten kijken. Omdat we op dit moment heel erg afhankelijk zijn van bijvoorbeeld hele dure externe inhuur en adviesbureaus. En dat hadden we graag anders gezien. Dus we zullen ons daar ook weer in de komende 4 jaar op inzetten. Dat we de OZB-verhoging echt als laatste redmiddel zullen gaan doen. We hebben onze woonvisie weer op de agenda gekregen. We hebben het gehad over het wonen in Kerkrade, waar een heel groot percentage op dit moment sociale huur is. En we vinden dat het meer midden- en hoger segment moet gaan worden. Om de woningmarkt in Kerkrade in balans te kunnen brengen. Dat die wijken weer in balans zijn. Dat er alle lagen van de bevolking zitten en zich samen gaan optrekken aan elkaar. Omdat wij echt geloven in dat stukje gemeenschap. Ook hebben we een motie ingediend over een tweetalig kinderdagverblijf. Als Kerkrade zijn we natuurlijk een grensregio waar ongeveer 7000 Duitse mensen ook wonen. Dus wat als we nou een kinderdagverblijf hebben die tweetalig is? Want kinderen onder de 4 jaar die kunnen heel makkelijk nog een tweede taal aanleren. Ja, en dan maakt het natuurlijk ook voor de toekomst is dat heel handig dat je goed over de Duitse taal beschikt, zodat je ook in Duitsland zou kunnen gaan werken. We zijn altijd geweest voor groen en duurzaamheid. We hebben ons enorm ingezet voor de vergroening van bedrijventerreinen. Voor de vergroening van gevels, van huizen. Het NK-tegelwippen hebben we aan meegedaan. En die motie hebben we ook ingediend. Ja, en dat is iets waar we mee begonnen zijn. En dat gaan we ook weer in de komende jaren zeker doorzetten. Ja, en de aandacht voor de verenigingen. We hebben altijd voor onze verenigingen en voor onze vrijwilligers hebben we de aandacht gevraagd die het nodig had. Ook de mantelzorgers. Deze mensen verdienen echt de aandacht. En daar zullen we ook altijd aan denken en meenemen in wat we doen. En eigenlijk alles willen we vooral ook doorzetten de komende 4 jaar. Ook die omvorming van het woningaanbod. Dus meer middenhuur en middenkoop en hoger segment koopwoningen. Ook seniorenwoningen, mooie appartementen in de buurt van het centrum bouwen met alle voorzieningen. Zodat de doorstroom mogelijk blijft. Zodat die mooie huizen die de senioren op dit moment hebben weer vrijkomen voor die gezinnen. Dat die daar kunnen gaan wonen en hun toekomst samen kunnen gaan opbouwen. We willen ons gaan inzetten om het schoolzwemmen terug te brengen. Omdat wij vinden dat alle kinderen recht hebben op goede zwemles. Dus we willen heel graag gaan kijken of we als CDA Kerkrade dus eerste stappen kunnen zetten om het schoolzwemmen in Kerkrade weer terug te brengen. En we blijven ons zeker ook inzetten voor een groen klimaat, duurzaamheid. Die tegeltjes, de bedrijventerreinen vergroenen. Ook de parkeerterreinen vergroenen. Omdat groen helpt. Hè? Dat zorgt voor meer schaduw, minder hittestress. Waardoor het ook in de wijken veel koeler blijft. Ook door de wateropvang. We hebben natuurlijk in Eigershoven afgelopen periode vaak wat wateroverlast gehad. Nou, als we daar zorgen voor genoeg groen dat water kan opnemen, dan krijg je ook minder last van water bij hevige regen. En inderdaad die versteende plekken vergroenen, zoals die bedrijventerreinen. Wat gewoon heel grijs is, dat kan een stukje groener. Ook op de daken van de bedrijventerreinen. Meer aandacht voor sport en bewegen. Voor jong en oud. Jong moet altijd kunnen sporten in onze omgeving. Daarom steunen wij onze verenigingen. En dat hoeft niet altijd financieel, want dat is de rol van de gemeente. Hè. Je moet de verenigingen faciliteren en ondersteunen. En dat hoeft niet altijd geld te zijn. Dat zou je ook kunnen doen door iemand van communicatie mee te laten denken over je social media. Of iemand van de financiële afdeling mee laten kijken op je boekhouding. Dat is ondersteunen, dat is faciliteren. En dat is wat wij als de gemeente graag zouden willen blijven doen. En dat is ook die rol van de gemeente. Er zijn voor de inwoner. En het CDA heeft ingezet op verjonging. Hè, met mij als lijsttrekker. We hebben een hele jonge lijst. Maar ook mensen met heel veel ervaring. En die gaan het samen doen. En we gaan zeker ook het idee van de jongeren meenemen in de toekomst. Dankjewel.